regelmaat en discipline is heel essentieel. Het heeft niks te maken met discipline in militaire zin, maar het is wel de basis. En de basis van mijn werk is discipline, planning, organisatie, je leven, privé, zakelijk, organiseren. Ik denk dat dat in onze samenleving met heel veel, met name probleemjongeren, dat dat het geval is. Dat zij niet in hun opvoeding discipline, regelmaat, rust, stabiliteit meekrijgen. En heel belangrijk, respect voor elkaar. En ja, ik denk dus om terug te gaan naar die militaire dienstplicht of maatschappelijke dienstplicht, dat je juist door dat opnieuw in te voeren, in die leeftijdsfase, want als ik naar mezelf kijk, ik zei het net al, ik was 18. Ja, je weet nog niks van de samenleving. Als je dan in die belangrijke fase die ontwikkeling meemaakt, dat is bepalend voor de rest van je leven.